De gemeente van Dantumediel wil inwennen Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwanen binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. Een van de functies in de gemeente is de burgemeester. Maar wat doet een burgemeester? Wat krijgt net? Wat binnen de dregentaken? En wat maakt het ambt krijgt mooi of bijzonder? Anja Haga is waarnemend burgemeester van de gemeente Dantumediel. Wat binnen haar belangrijkste taken? Nou, eigenlijk had de burgemeester, denk ik, drie belangrijke taken. Dat is openbare orde, veiligheid. Dus ik moet zorgen dat mensen je goed wenjen kunnen, dat het veilig is. Dus daarom ben ik haat van de politie en de brandweer. Zodat hier geen rare dingen gebeuren. Dan had de gemeenterie, daar ben ik vastzitter van. Dus ik moet zorgen dat de vergaderingen goed rennen en de gemeenterie haar werk goed wanken. Dus dat de processen goed rennen, dat ze goede informatie krijgen. En ik ben haat van het college, dus de wethouders. En eigenlijk hetzelfde, ik zit de vergaderingen voor. En ik moet zorgen dat zij hun werk goed wanken. Dat ik de goede informatie er komt, dat alle processen goed rennen. Bij het in goede baan leren van de geerkomsten neemt de burgemeester zelfs geen besluiten. Dat doet de gemeente. Als burgemeester probeer ik echt wel in eerste plaats verre van de politiek te blijven. Dat klinkt misschien raar, want mensen denken, nou de burgemeester, dan kan die dat besluiten. Nee dus, dat is de RIE en de wethouders, maar ik besluit dat net. Ik hou me echt verre van politiek. Ik ben echt net boen aan een politieke partij. Ik ben net boen aan een coalitieakkoord. Maar ik ben echt verantwoordelijk voor de openbare orde en veiligheid. Dus als daar een stikhoer is, daar kan ik beleid op maatje, maar mijn ambtenaren op veiligheid. En dan gaat dat wel naar de RIE en de wethouders, omdat dat echt een bevoegdheid is van de burgemeester. Maar op ordenterreinen probeer ik zo vol mogelijk de boeten te blijven, omdat ik vind dat een burgemeester, die is er voor alle burgers. Die moet zorgen dat iedereen je goed wenjen kan. En dat iedereen het gevoel had, ik ben er voor die. Jonken de formele kant binnen de gemeente en het college binnen er ook minder leuke dingen die bij het ambt van de burgemeester jaren. Ik denk wat elke burgemeester het meeste vreest is dat je een pikettelefoon, dan best altijd 24/7 best bereikbaar. En dat is op zich net erg, maar als midden in de nacht bellen wust en er is iets heel ernstigs gebeurd. Ja, dat is iets wat je net hoopt en wat altijd verschrikkelijk bloot. Dus als er mensen omkomen zijn of er een ramp. Gelukkig ga ik in de periode dat ik hier zit nog net heel volle ernstige dingen meemaken. Maar als je bellen worden, slaat altijd die schrik even om van wat is er aan de hand, hoe ernstig is het? Het bezieken van bedrijven en organisaties is ook een taak van de burgemeester. Daarmee is het ambt variërend. Ik vind eigenlijk, dat is voor elke burgemeester misschien oors, maar de combinatie wel heel erg leuk. De ene moment zit ik bij een 60-jarig huwelijk, bij een echtpaar ben ik op visite. Nou, dat is wel hartstikke leuk. En dan ga ik gewoon een feestje maken. Maar de raadsvergadering voorzitten vind ik ook leuk, omdat je dan echt iets wezenlijks dwang kan, zorgen dat mensen een goede besluiten nemen kunnen. Maar ik vind het echt leuk om mijn ambtenaren te lezen en na te denken, hoe kunnen we dit goed regelen hier intern, zodat een goed vaststel komt in het college. Dus ik vind eigenlijk de afwisseling wel heel erg leuk. Burgemeester Anja Haga is dus waarnemend burgemeester op het moment dat de gemeente een nieuwe burgemeester voen had. Aanst nemen we die mee in deze ziektocht. Maar eerst, binnen wie nieuwsgierig of men op stritte wit waar de joerdijstige burgemeester van de gemeente Dantumediel is. Ja, dat is een goede vraag. Ja, dat pakt me. Ja, dat is mevrouw Haga. Wat het nou is, dat is een interim, dat is van mij die Gerben, maar de achternaam weet ik zo net. Anja Haga, ja. Ja, ik had wel weten, ik weet dat het een dame is. Dat weet ik wel. Ik weet alleen nog haar naam net. God, hoe heet die man? Ja. Ik zeg, help, het is een vrouw. Oh, ik weet dat een man weer. Anja Haga. Zegt me helemaal niks. Waar moet een nieuwe burgemeester on voldwaan? Moeilijke vraag. Ja, sowieso de betrokkenheid. Ik denk dat dat echt wel een hele belangrijke is. En daarnaast denk ik dat het belangrijk is dat ze natuurlijk ook wel enige kennis en ervaring had. Hè, dat ze weet wat ze toe had. Ik denk ik wel een beetje het wezen in deze maatschappij, hoe het onderdag. En ik zou zeggen, Haga voor dat wel aan de eisen.
Hier maakt alle dorpen in de gemeente dezelfde kansen aan. En net zat het nou in uw eigen je gaat dat dan wordt protofarren krijgt. In deze maatschappij op het heen? Ja? Nee, ik denk, nee, ja, overal rommel. Hetzelfde bij de burgemeester was ik wel rommel hier, denk ik. Nou, je maakt gewoon naast de mensen staan en er net boven. En wat moet de nieuwe burgemeester pervast net doen? Ja, het is waar wel in een glazen huisje, maar er wel een beetje om te denken dat ze een beetje voorbeeld binnen, denk ik. Zichzelf erop sluiten en zich inderdaad totaal niet betrokken voelen bij de gemeente. Ik denk dat dat wel een van de minpunten is. Net zin de meesten ingaan, maar dan kan je er wel vertrekken. En justo die zelfs als burgemeester? Nee. Nee? Nee. Waarom niet? Nee. Dat vind ik meer net... daar heb ik de capaciteit niet voor. Ja, maar ik denk net dat het geschikt is. Nee, ik denk dat mensen daar net heel vrolijk van worden. Maar ik denk dat het een belangrijke functie is en ik denk net dat die van mij alleen is. Nee, absoluut niet. Ik ben kraammachinist en dat is wat ik doen wil, dus ja. Dantumadiel stiert aan het begin van de ziektocht naar een nieuwe burgemeester. Een put die het net makkelijk is. Hoe gaat deze ziektocht in zijn werk? En waar hebben we hier invloed op? De Vertrouwenscommissie speelt een wichtige rol in het proces. Deze commissie bestaat uit raadsleden van de verschillende politieke partijen uit de gemeente. Ze stellen een profiel op voor de nieuwe burgemeester met input van raadsleden en inwoners van de gemeente. De bewoners die worden gevraagd om een enquête in te vullen. Die kunnen ze invullen tussen 17 februari en ik dacht 3 maart. En we hebben nog een bijeenkomst in Old Dutch op 1 maart van 11 tot 1. Waarbij mensen aan kunnen sluiten, in gesprek kunnen gaan met vertrouwensleden, vertrouwenscommissieleden. Om aan te geven wat zij belangrijk vinden. Met alle ophelle informatie maakt de Vertrouwenscommissie de uiteindelijke vacature. En dan? Ja, de vacature die wordt door de commissaris van de Koning geplaatst. Dus die plaatst de vacature, tekst ook uiteindelijk. En de bijlage bij die vacature, dat is de profielschets. En die wordt geplaatst op rijksoverheid.nl, denk ik, de burgemeestersvacatures. Het zal ook in de Staatscourant staan. En daar kunnen mensen vanaf, ik dacht 29 april hebben we in de planning staan dat de vacature online komt en in de krant komt. En dan kan men reageren. Uit alle sollicitaties maakt de Vertrouwenscommissie een selectie van 2 kandidaten. Via een geheime stemming kiezen de raadsleden wat de nieuwe burgemeester van Dantumadiel wordt. Dat moet een besloten vergadering zijn, omdat het hoeft natuurlijk niet unaniem te zijn dat je voor A of B kiest. En op het moment dat je iemand net met de hakken over de sloot toch de voorkeur heeft, dan is dat niet iets wat bekend wordt gemaakt. En het wordt ook niet bekendgemaakt wie de tweede kandidaat is geweest. Wat is de rol van de Vertrouwenscommissie nadat de burgemeester installeren is? Daarna hebben we ook jaarlijks gesprek met de burgemeester als een soort voortgangsbeoordelingsgesprek. Dus we toetsen natuurlijk wel, voldoet de burgemeester nu aan het profiel wat we hebben opgesteld? Of moeten er verbeterpunten worden aangebracht of gaat er iets al heel goed? Nou, we hebben het gesprek en dat is jaarlijks. Het burgemeestersambt is voor 6 jaar. Dus 6 jaar volgen wij de burgemeester ieder jaar in gesprekken over de voortgang.